We zijn begonnen aan onze langste trip. Van Esperance naar de Border Village. Eigenlijk van Norseman naar de Border Village. Dat is de langste route in Australië. Gewoon rechte baan. In 100 kilometer rechte baan. Langste route. Ik ga er een paar dagen over doen. We passeren de Nullarbor. Dat is een stukje land in Australië waar eigenlijk gewoon niks is. Je regent het heel weinig. Dus je gaat hier ook geen bomen zien, gewoon niks. Dus dat gaat een heel saaie en lange rit worden, maar we gaan het doen. Mijn campingspot van vorige nacht was een camping midden in de bush. En dat is echt wel echt typisch Australië. Mijn eerste koffie terug in dagen. En die smaakt echt, want ik ben best wel moe. Niet zo goed geslapen vannacht. Maar we gaan zelfs beginnen aan de langste rechte route door Australië. Ongeveer 147 kilometer lang. Maar één stuk rechtdoor. Dus dat gaat nog een uitdaging worden. We gaan eraan beginnen aan de langste rechte baan van Australië. Zoals je op dat bordje kunt zien. 146,6 km lang. Longest straight road of Australia. Ik ben benieuwd. Het landschap zegt alvast niet veel. Hier is geen zak te zien. Dus het gaat een heel lange rit worden. Maar we gaan eraan beginnen. Met volle moed. En we zijn terug een beetje wakker. Ondertussen na mijn koffie. Vandaag 416 kilometer gereden. Best vermoeiend, want het was gewoon één lang stuk rechtdoor 110 kilometer per uur. We hebben bijna een botsing gehad met een kangoeroe. Dat was het enige spannende dat eigenlijk gebeurd is. De kangoeroe zat langs de kant van de weg en besloot richting auto te springen in plaats van een andere kant, maar het is gelukkig goed afgelopen. We hebben nu een tussenstop in Madura. Dat is nog een 200 kilometer van de grens met Southern Australia. Dus dat gaan we morgen doen. Dus dan verlaten we Western Australia en gaan we richting Southern Australia. Voor de rest hebben we het langste rechte stuk van Australië gedaan. Dat is ook allemaal goed gelopen. En dan gaan we hopen dat we vannacht beter slapen als vorige nacht. Mijn tentje voor deze nacht staat weer heel schoon opgesteld op een gewone camping. Langs de kant van de baan, zodat je hier zoveel vindt. Kostuum erbij, tussen de 10 en de 15 dollar. Je kunt warm douchen, je hebt de wc. Meer dan niet nodig, hè, voor één nacht. We zijn in Southern Australia aangekomen. We zijn nu op de Border Village. We hebben ondertussen ook nog eens een tijdzone gepasseerd. We zijn zelf niet moeten stoppen. Er is hier niemand die in de auto heeft gekeken ofzo. Dus het is allemaal heel vlotjes verlopen. Waarvoor sta je Border Village bekend? Vooral voor de start ook terug weer van de Nullarbor, waar we nog eens door moeten straks, waar niks te zien valt. En voor de border kangaroo, slangen. En hier kun je zien hoe ver alles is. Ik kom van Perth, dus ik heb 1462 kilometer al zeker gereden. En ik moet naar Melbourne, dat is nog eens 1994. Ik zit eigenlijk nog niet in de helft. Best een lange rit. We zijn ondertussen in Southern Australia en een van de kenmerken zijn de kliffen van Southern Australia. Die je daar kunt zien. We bevinden ons ook op de Nullarbor. Dat je daar kunt zien. Dus gewoon niks te zien.
we hebben het gehaald. We hebben het langste stuk van de roadtrip achter de rug. Van Noorsmen tot Sedona. Dus we zijn nu in de buurt van Sedona. Van aan 1100 kilometer niks te zien. Altijd rechtdoor. Ik heb het in 3 dagen kunnen afleggen. Best vermoeiend. Ik heb vandaag 500 in de 500 kilometer gedaan. Dus ik ben echt wel moe nu. Was 500 kilometer niks te zien door de Nullarbor. Maar het was een ervaring. En het was dus leuk om te doen. Dus nu ben ik vooral benieuwd wat mij nog te wachten gaat staan in Southern Australia. En na Sedona gaan we verder naar Port Lincoln. En daar gaan we een paar dagen rust houden. Ik heb een overnachtingsplaats gevonden op een schapenboerderij. Dat is best wel cool, gezien de Belgian Border Collie Club achtergrond. Jammer genoeg zijn er nu geen schaapjes op de boerderij, staan overal te grazen, maar zo ziet het er ongeveer een beetje uit. Daar staat mijn tentje. Het is enorm groot. Die mensen hebben ook een eigen landingsbaan voor kleine vliegtuigjes. We hebben hier een heel stuk afgezet voor de mensen die hier werken, waarschijnlijk met het seizoen wanneer het nodig is voor de schapen te verzorgen en te scheren. Zo'n uitgestrekt land, daar kunnen wij als Belgen alleen maar van dromen.